Jouw uitstraling, jouw spontaniteit en jouw lach hebben ervoor gezorgd dat Henk aan niemand anders wil denken dan aan zijn Jopie. Zij is degene die jou nodig heeft, Henk, om met twee benen op de grond te blijven staan. Jij bent haar rots in de branding, haar betere helft en haar one of a kind. Lieve Henk, vandaag precies 1 jaar geleden vroeg jij mij of ik de rest van ons leven samen wilde zijn. Iets waar ik al jaren van droomde. En ik ben dan ook onwijs trots op ons dat we hier zo samen staan. Lieve Jo, vandaag is de dag dat wij ons leven gaan delen. Wat ik heel erg aan je waardeer is je doorzettingsvermogen en je kracht die je hebt. Je hebt een eigen wil en mening en weet waar je voor staat. Denk om jezelf zoals ik ook om jou blijf denken. Ik wil je bedanken. Bedanken voor de afgelopen 8 jaar. Dat je mij hebt helpen groeien en ontwikkelen van een meisje naar een vrouw. Dat je altijd eerlijk bent, ook als ik dat soms niet wil horen. Ik wil graag mijn leven met jou verder delen en kijk uit naar de mooie momenten die vast zullen gaan komen. Ik zal je bijstaan als we kunnen genieten en als we het zwaar hebben. Ik zal je helpen als het te veel voor je is en ik zal je waarderen als je je doelen haalt. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Ja. Je bent een rots waar ieder op kan bouwen en trots ben ik dat ik jou mijn man mag noemen. Lieve Henk, ik beloof je dan ook trouw te zijn, altijd voor je klaar te staan, in goede en in slechte dagen. En ja schat, ik beloof ook mijn best te doen om het huis schoner te houden dan mijn kamer. Samen zijn we sterk en samen kunnen we het avontuur aan. Weet dat ik er altijd voor je ben en dat ik hoop dat wij een fantastische tijd mogen gaan beleven. Samen, maar ook in het geloof. Ik ben onwijs gezegend met jou in mijn leven. Laten we er genieten en een prachtige dag van maken. Ik hou van je, Api. Lieve Jo, ik hou van je en wil de rest van het leven samen met jou gaan delen. Gaan we samen op reis? Dikke kus, Henk. Wat lief!